Hallo, ik ben Chris van de Transketeers en deze week maken wij een aantal reportages tijdens Queer and Pride. En ik ben hier nu op het Leidseplein waar het Transdiner plaats gaat vinden. En dat betekent dat allemaal transgender en genderdiverse personen hun plaats terugpakken in de publieke ruimte hier midden in de stad. Slow down, hold on, take a breath. If I could, I'd make me feel less. Thank you all for coming here, joining, writing history. And that's why we are sitting here. Not reclaiming our space, but we're gonna claim our space in the city of Amsterdam! Can you tell me who you are and where we are? Yes, I'm Natsumi Hernandez from Nicaragua, and we are at the Transdiner celebrating Queer Pride Amsterdam. And I mean, we are in the middle of the city. Yes, we are taking the streets, which is the spot that we really deserve because we've been fighting for this. So we are visible, we are here, we came to stay, and we are not going nowhere. Wat ik heel vaak hoorde is dat er heel veel community members zijn die durven de straat niet uit te gaan. Als er Queer and Pride is, dan gaan ze naar andere steden, gaan ze naar hun ouders toe en durven ze de straat niet op. En wat wij doen is dat we zeggen, de stad is van ons. Wij willen laten zien dat wij er ook zijn en dat wij dat stukje stad mogen claimen, want uiteindelijk gaat het recht om zelfbeschikking. We are every one of these bricks. We are the streets. And no matter how thorough you polish this filthy hall of monuments, we will be here. We're here celebrating that we are a community. Celebrating that we came all together regarding backgrounds, regarding skin color. Nothing, you know, nothing matters. We're all under the same umbrella. And that umbrella gave shades to all of us. Like me, I'm shady too, you know. Ik ben heel blij dat we vanuit de schaduwen, vanuit kleine kamertjes, vanuit kleine gespreksgroepjes over de jaren, toch over een 20-tal jaren heen, uiteindelijk nu hier gewoon publiekelijk op een plein kunnen zitten, op een stadsplein in de zomer met een echte transpride. En dat is heel erg belangrijk. Want als het aan het grootste deel van de samenleving, of nou van het luidste deel van de samenleving ligt, dan krijgen we die plek niet meer. En ik denk dat door hier te zijn, door het centrum van de stad te zijn, waar de hele wereld samenkomt, we echt tegen iedereen laten zetten, ik ga niet voor je opzij. Ik ben hier, ik mag hier zijn, ik hoor hier te zijn. En dat we dat een vanzelfsprekendheid moeten gaan maken. Dus wees overal zichtbaar en wij als stad, ik als wethouder, ga daar keihard voor inzetten zodat je overal veilig bent in deze stad. I feel excited, but at the same time it's a bit of nervousness and anxiety also because this is something completely new. So maybe people around us is not completely secure about it. Vele plekken zijn gewoon nog niet veilig voor queer mensen, voor trans mensen, voor non-binaire mensen. Ik zou willen dat we zoveel ruimte kunnen innemen als queer gemeenschap, maar dat is vaak nog niet altijd zo. We kunnen niet overal ruimte innemen zonder dat wordt bevraagd. They all wonder why I have not yet become a woman. See, in my culture, no, in their culture, a baby eventually turns into a child turns into sex, and sex turns into gender, turns into calcium, turns into clogged arteries, turns into heart attack, but no one shall know what killed the child. I think the mix of cultures and people coming from all across the world is really important also to demonstrate how strong is our community and how we are standing next to each other to fight for our rights. For me, I feel privileged being out and proud as trans and queer. But for a lot of people it is, unfortunately it is not. Because we have a lot of trans and queer siblings who are undocumented. So for them it's unsafe to be out. We are big hearts hugged by binders. We are testosterone stubble. We are DIY medicated life-saving. We are a generation without life savings. We are taxi drivers without sick leave. We are inner city drag kings. We are in between gigs. We are living illegally. Today is a double celebration for you. Why?
Why? Because 8 years ago, I came to the Netherlands as a refugee from Jamaica, and I finally am able to travel home because I'm now a Dutch citizen. It's a beautiful way to celebrate my existence, all the work that I did as showing up for myself as a trans person, and yeah, surviving the system. Where transphobia for me and for a lot of people are colonial violence, and we're trying to really unlearn this colonial hate. Unlearning means deconstructing gender and sexuality. Unlearning means decolonizing gender and sexuality and society. We really need to decolonize pride. In de Verenigde Staten zie je steeds meer wetten die tegen drag queens zijn, maar die eigenlijk stiekem ook uit zijn op de zorg van transpersonen wegnemen. Dat zie je al heel veel gebeuren bij kinderen. Kinderen die weggenomen kunnen worden van ouders omdat ze trans zijn. Nou ja, dat soort wetten. Je ziet dat gedachtegoed ook in Nederland is. En dat er steeds meer, bijvoorbeeld tegen een pride, meer gezegd wordt van moet dat allemaal wel kunnen. En in Nederland zouden we eigenlijk ook die zorg niet moeten hebben. En mannen, transvrouwen zijn mannen en transmannen zijn vrouwen. Dat soort gedachtegoed zie je steeds meer opkomen. We are stealth, 5 days a week inside of a strange body. We dream that one day we can drop this armor. Bij dat zichtbaarheid komt er gewoon echt veel shit op ons af. Maar eeuwig in de luwte blijven, dat doet ons ook niet goed. Dat zorgt ook dat we niet toegang krijgen en de gelijke waardigheid die we verdienen. We gaan nu nieuwe verkiezingen in. En ik denk dat we op een kantelpunt zitten van oké, wie komen er nu in het kabinet terecht? En dat gaat heel erg bepalen of wij meer of minder vrijheden krijgen als transpersonen. We zijn aan het einde van de avond gekomen en het was heel bijzonder om een keer als transpersoon zo midden in de stad in de meerderheid te voelen. Wij zien elkaar weer bij de volgende reportage. Tot dan!